Roze. Geweldig, jongens. Alles kremt, hè? Alles kremt, ja. Het viel nou kouder dan zat er toen in de eerste keer een prodigies. Het viel nou kouder omdat het lichaam natuurlijk. Ik sta gewoon in een lietse blouse en jasje. Maar dat kon toen dus net, hè? Toen werd het mensen of zoiets. En dan lag ongeveer een meter hier in het kanaal. En nu viel het gewoon echt volle kouder, dat weet ik zeker. We vliegen hier extra. Geweldige belangstelling en zeer tevreden. Protte deelnemers, 38 in totaal, dus hartstikke mooi. Geweldig! En laat de eerste op de kant is, jongens. Laat de allereerste erin. Dat telefoon is al heel kort. Die krijg ik niet in hier, jongen. Daar wel. Opleiden aan, hè? Ja, ik druk ze dan. Ik ben Anna Kooistra. En nou, we hebben wel eens vaker de nieuwjaarsduik die en maandje midden dacht ik van nou ja, misschien of snijden we dat zelfs. Dacht ik van nou misschien kunnen we wel springen. Toen in de eerste bedacht voor €200 springen naar Agnes en ik dus samen in het water in. En voor €300 zo Anke ook mij springen. En nou juist gingen we een kabit zitten, gingen we dwaan. En nou, Siske geven mij de ponkjebedel. En zo gingen we samen meer dan €200 gewoon in een midden ophellen. Dus we zijn heel fanatiek teruggegaan en toen deze man woont ook naar mij springen. En nu gaan we €750 ophellen. Wat goed doel. En er is hier nog één bikkel en die wil graag op televisie. Agnes, heb ik begrepen inmiddels of net? Ja, dat klopt. Ja, Agnes, doe eerst een weddenschap. He? Dat is zelf in beeld zoals wat kreeg je dan? Dan kreeg ik €100 extra, dus bij deze Auke, de beste bokje. De vierde keer volgend hier komt er wat extra's omdat het het eerste lustrum is. Ja, daar gaan we wel voor. Wij gaan op nog meer deelnemen. Dus dat elke deelnemer Takkenmeer in mij neemt, dan hebben we al het dubbele aantal. En Takkenmeer hebben iets heel speciaals, maar daar praten we er net over. Maar er komt Takkenmeer iets heel speciaals. Ja, het was mijn eerste keer weer ontzettend koud. En dan viel zijn lichaam haast niet in, maar gaat die trouwens zijn. Ja. Hey, maar Marijke, doe zei dus het is de tweede keer dat ik het die en haar, dus het is die vorige keer wel goed bevallen. Ja, heel goed. Ja, jou toch wel echt, echt een kick zo aan het begin van het hier. Ja, echt leuk. Wat is de uitdaging van 2014 van jou? Voor 2014 is dat wij een mooie, rustige gemeente houden. Krijgen dat we de Noord-Iers nacht hebben. Dat de mensen hier gelukkig en tevreden binnen. En graag staat er ook in zouden we tot nota dienen hebben. En Roze! Geweldig, jongens! Helemaal super. Je bent allemaal door van kleur, zie ik wel. Maar dat hindert niks. Je bent er half jaar nog op het trapje staan. Net op de bodem staan, jongens. Geweldig applaus voor de eerste vrouwen.